Van Zwarte Haan ont Engelum, on de Nije en de Oude Bildiek in de omliggende dorpen en on de Waardkust binnen kunstenaars te vinden. Ze worden sterk onlutsen troch het beeld. Misschien omdat ze in het landschap een skeppingsverhaal sjoggen van sliekwerkers. De Iepen atelierroute is dan ik slikwerk neemt. Mijn uitzicht hier nog volle strak, dat kent haast net. En dat vindt in mijn werk ik wel weer waarom. Eigenlijk probeer ik met zo weinig mogelijk middelen toch iets van spanning, van nieuwsgierigheid op te wekken. En soms kom ik op één lijn uit. Nou ja, wat je juist is eigenlijk één lijn. Hè? En toch, er zit ik weer een heleboel nuances in en dat jouw dit landschap iets moois, maar dat probeer ik in mijn werk ook wel te vinden. Henk Rusman is geometrisch abstract beeldend kunstenaar. Zijn meest recente werk is het entreebeeld van het beeld bij Sint-Anne. Dat verwijst eigenlijk naar de cultuurhistorie van het beeld. In die zin dat de vorm refereert aan de beelddijken, die nog duidelijk zichtbaar in het landschap aanwezig zijn. En tussen de dijken rust de zee in mijn akkers. Ja, dat verwijst dus naar het typische karakter van het beeld, ontstaan door inpoldering. De ateliers binnen onder mijn sneun iepen van 1 tot 4 voeren. Wat vertel je hem de meesten? Nou ja, vertellen wat we doen eigenlijk. Hè. Eigenlijk, ik kan beter net een al te lang verhaal houden, want meestal kom je hier om te zien. Tenminste, denk ik vanuit. En dus ik zit heel kwaad dan, mijn werk, dat is dat abstracte werk, met lampen en het oren wat je hem zegt, foto's en schilderijen in het werk, die ben van Ellen. Ik sta hier voor de bedstee met onder andere juttertjes. Juttertjes? Juttertjes, ja, dat zijn tafereeltjes die ik maak van gevonden materialen. Een juttertje heb ik gemaakt van een borstel, een oude borstel, heb ik aan zee gevonden. Grote pinguïn, ik denk dat die bij een Albert Heijn actie vandaan kwam. Een soort koning en zo'n taart, parapluutje erbij. Nou, het is een beetje idioot tafereel geworden met zo'n grote pinguïnkoning waar iedereen naar opkijkt. Zo. Deze vind ik zelf heel mooi geworden. Een stukje hout ook aan het wat gevonden met een schelp. Het zit aan elkaar vast, dus eigenlijk één geheel. En een paard, ja, een klein speelgoeddingetje en het geeft het een beetje verlaten landschapsidee krijgen. Dit is eigenlijk een voorbeeld van kunst die niet had kunnen ontstaan zonder deze omgeving. Ready-made wordt het wel eens genoemd eigenlijk. Wat voor werk zoeken we van jou kennen? Nou, hier in de provincie staat onder andere bij het Wetenschap Friesland een monumentaal werk van mij midden in het water, bij het hoofdkantoor. Franeker, de kaatsbal, zo uit mijn hoofd. In Minaldum, tegenover het voormalige gemeentehuis. Drachtster Compagnie staat werk van mij, maar ook buiten de provincie natuurlijk. Maar dat zijn in ieder geval werken die men moet kennen. Industriepark De Zwette, tegenover de Gamma. Daar is recentelijk een beeld van mij neergezet. Wat is jouw benadering van vorm? Nou, je kunt eigenlijk stellen dat ik bezig ben met ruimtebeleving. Vaak ga ik uit van primaire vormen, vierkant, cirkel, rechthoek. Daar doe ik een ingreep op, een doorsnijding. Ik maak het open, waardoor je eigenlijk ruimte gaat beschrijven. Dat zie je heel goed in een aantal kleinere werken die hier staan. Een cirkel die je toch open maakt, een knik geeft, waardoor een ruimte ontstaat. Een rechthoek die je ook, waar je ook een ingreep op toepast, open maakt en daardoor ontstaat ruimte. Zo ben ik eigenlijk bezig met, ja, noem het maar vormonderzoek. Dus dat leent hem ook wel voor hele grote objecten? Uiteraard, ja. Die kunnen zeker ook in de grotere werken juist soms heel goed toegepast worden. Want dat neigt eigenlijk al meer naar architectuur zowat. En dit is het nijste ontwerp? Ja, dit is vrij recent. Dit is eigenlijk ontstaan door een initiatief van de Oost- en Westhoek, streekbelang Oost- en Westhoek. Kijk, als gemeente Het Beeld gaan we natuurlijk op in de Waardhoeken, de grotere bestuurlijke organisatie.
En elk dorp in de gemeente Bilt heeft van de gemeente een geldbedrag gekregen om iets te realiseren wat in ieder geval nog verwijst naar de voormalige gemeente Bilt. En de streekbelang Oost- en Westhoek heeft ervoor gekozen om zowel in de Oosthoek als in de Westhoek een rustplek te creëren voor eigen bevolking, maar ook natuurlijk voor het cultuurtoerisme wat steeds meer plaatsvindt in de gemeente Bilt.